In oktober zijn de voorbereidingen van de gemeenteraadsverkiezingen al van start gegaan. In hele klus waar het team van Jacqueline Lene en Karen Bouwmans veel tijd en energie in steekt. Er komt natuurlijk heel veel werk bij kijken. Hè? Kunnen we een beetje aangeven wat we allemaal moeten doen. Waar we mee starten en dan in de loop naar de verkiezingen toe. En dat is natuurlijk geen ABC'tje wat we op kunnen noemen, maar we weten natuurlijk wel een heleboel te regelen. Nou, als eerste beginnen we met het regelen van de stembureaus. Nou, we hebben in Venray 23 stembureaus, waarvan 2 nieuwe. In Café Halfweg in Oostrom en de Schaapskooi, richting Overloon. Die wordt bemanst door ongeveer 190 ambtenaren en de rest burgers. Dat zullen er ook nog zo'n 150 zijn, denk ik. Alle stembureauleden moeten een e-learning volgen, of dat nou een voorzitter, een plaatsvervangend voorzitter, een stembureaulid is of een teller. En alleen wanneer ze geslaagd zijn, mogen ze ook daadwerkelijk op het stembureau gaan plaatsnemen. Het verschil tussen gemeenteraadsverkiezingen en alle overige verkiezingen die we in Nederland kennen is dat de gemeente zelf voor 100% in charge is met betrekking tot de gemeenteraadsverkiezingen. Dus van het beginpunt, de kandidatenlijsten, tot en met het eindpunt, de definitieve uitslag, valt onder de verantwoordelijkheden van de gemeente zelf. Bij alle overige verkiezingen hebben we een gemeentelijk stembureau. Dat hebben we ook bij de gemeenteraadsverkiezingen. Maar daarnaast hebben we bij de gemeenteraadsverkiezingen het definitieve orgaan die zowel de kandidatenlijst vaststelt als de einduitslag. En dat is het Centraal Stembureau. Beide bureaus worden bezet door 5 personen. En dat zijn 5 verschillende personen per stembureau. En zo'n dag van de stemming beginnen we heel vroeg in de ochtend, om 1:06. Want dan komen de voorzitters of hun plaatsvervangers de spullen ophalen. En met spullen dat bedoelen we de processenverbalen, het register ongeldige stempassen en natuurlijk de stembiljetten, niet te vergeten. Die worden op een bepaalde volgorde in een schema opgehaald. Dan zorgen de voorzitters en de plaatsvervangend voorzitters ervoor dat om 7:30 hun stembureau helemaal geopend kan worden, dat het voldoet aan de eisen. En dan begint de dag van de stemming. Dan zijn we eigenlijk de hele dag een soort vraagbaak. Dat er een twijfelgeval is van is dit een geldig stembiljet? Mag iemand geholpen worden of niet geholpen worden? Daar zijn ook wel heel veel restricties aan. Een vlag die niet uitgevouwd kan worden, noem het maar op. Van de meest uiteenlopende taken zijn we die dag. We zijn eigenlijk een soort vliegende kippen voor vragen. Dan komen de voorzitters en plaatsvervangend voorzitters met hun procesverbaal naar de balie. En die worden dan gecontroleerd op volledigheid, staan alle handtekeningen erop, is alles netjes geschreven, want die moeten allemaal gepubliceerd worden op de website. Als wij het goed bevinden, dus dat we denken, nou hier zitten geen rare dingen bij, dan keuren wij het met een bepaalde kleur goed, dan wordt het opgeborgen in de kluis. En dan is de volgende dag de zitting, zoals we al vernoemden, van het gemeentelijk stembureau. En wij gaan adviseren aan dat gemeentelijk stembureau. Van de 23 stembureaus zijn er als voorbeeld 20 uitmuntend. Daar gaan wij vanuit dat de processenverbalen volledig kloppen. En bij 3 hebben wij gereden twijfel. Wij adviseren jullie om die 3 stembureaus opnieuw te laten hertellen. Ja, want al die uitslagen van die procesverbalen moeten handmatig ingevoerd worden in de software van verkiezingen. En daar komt dan een totaalbestand uit. Dat uploaden wij in een portaal van de kiesraad. Daar volgt een data-analyse over van de kiesraad. Deze keer wel. Ja. En een data-analyse moet je eigenlijk een beetje, maar dan zal ik het heel gechargeerd in aapnoot-miestaal vertellen. Dan gaan ze kijken, zijn er rare dingen? Zijn er bijvoorbeeld op 1 stembureau alleen maar alle stemmen uitgebracht op 1 partij? Of heb ik heel veel blanco stemmen? Vaak kunnen we dat wel uitleggen en dan wordt het ook geaccepteerd. Hè? Maar er zijn natuurlijk ook altijd dingen die je niet uit kunt leggen. En dat betekent ook die data-analyse, zoals we al eerder vertelden. We hebben meer stempassen als dat we stembiljetten hebben of andersom. Hertellen. En dat hadden we eigenlijk al van tevoren moeten merken toen het procesverbaal werd opgemaakt. Daar hadden we dat al uit kunnen halen. Na de verkiezingen hebben we een GSB, een gemeentelijk stembureau. Die controleert alle processenverbalen van onze 23 stembureaus. Geeft daar ook bij aan als er twijfel ontstaat. Of wij geven dat in de voorhand aan van we zouden deze toch maar gaan hertellen. Dat gebeurt allemaal daags na de verkiezingen, dus donderdag 19 maart. Dan krijg je een compleet proces. Dat proces dat wordt gecheckt door het Centraal Stembureau, die in de loop van de dagen daarna bij elkaar komen. En daarin moeten ze ook nog meenemen of er gereden klachten van burgers komen.
Nou, vanaf het moment dat de procesverbalen gepubliceerd zijn op de website, kan een burger een klacht indienen. Dat kan alleen schriftelijk via het formulier wat daarvoor beschikbaar wordt gesteld op de website. En een klacht kan inhouden dat een burger een stem heeft uitgebracht op een stembureau en zijn stem daar niet terugvindt. Een klacht kan ingediend worden tot 48 uur voor de zitting van het Centraal Stembureau. Die zitting is op 26 maart om 9:30. En dat betekent dat een klacht kan ingediend worden tot 24 maart, 9:30. Dus vaak is het dan donderdag tegen het einde van de middag dat we kunnen zeggen, de voorlopige uitslag hebben we.